Blomke. En Sally. Shiny. In de mini. Yveske. Oh. Yveske. Skittle. Bibi. Puck. Spidey. Daisy. Glendy. Mario. Er staan nog wat dingen. Hey. Peach. Hey. Oh. Hey korallen. Korallen en bellen. Oké. Uniek. Oh. Het is maar in eeg. Het is helemaal dik, hé. Wat is er? Nou. Oh no. Boefke. Toe. Spidey. Niet even. Toe. Nee, Spidey. Hallo?
nee. Ben je weer ontsnapt? Kom. Oh, Daisy en Glendy. Nee, kom. Oh, kom. Oké. Nee, denk erom. Oké, ik zal ze even vangen. Kom maar, Daisy. Kom maar. Goed zo. Nee. Toe. Kom maar, Glendy. Oh, boefkes. Wauw. Oh. Deze heb ik van Greg gekregen. Thank you. I think it's perfect. Wow. Het stiert Rijntje goed. Rijntje is de eerste die ik ben gaan rijden, dus ja, dan met die gelijk op natuurlijk. Vet cool. Blijf maar even staan, nee, Rijntje. Stay there. Ho. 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 Kom maar. Kom maar. Goed zo. Bravo hoor. Hey, goed zo. Ho. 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 Hey. Nou, zal even rijden. Sanne. Rijn op Sanne.
Uniek en Silke. Hoi Mathilde. Maar skittel. Hey Shiny. Hey Shiny. Puck is the boss of Yveske. Bibi. Oh. Hey Puck. Oh. Puck. It's very mean. Oh. Toe. Toe. Goed zo. Kom maar Yveske. Hey. Kom maar Yveske. Yveske. Hey Shiny. Goed zo. Hey Shiny. Hey Puck. Iets actiever. Vera even op Uniek. Wat ben je ontwand je? We zijn bij bellen ontzettend.
Hey korallen. Hey korallen. En waarom is dit huisje van korallen? Nou, dan kunnen we gemakkelijker vangen. Maar ik ken haast wel ouw, want ze is hartstikke leef. Hey, uniek. Heel uniek. Mijn eerste ronde, ik heb hem maar uniek. Ik dacht dat ze daar bellen bij. Ja, dat is wel echt heel leuk best. Maar ik ben eigenlijk jullie van uniek. Ja, het is uniek, haar voeltje. Ja, maar waar zitten dan bij korallen? Nou, korallen hier in de buik. Maar uniek heeft al vrije korallen die doen dingen. Ja, Dit is een famke. ja, Ja, maar eigenlijk zijn jullie van uniek, hè? ja. Ja, maar nou is hij van korallen. Nee. Net verder erin, oké? Nee. Kijk. Maar hij wil heel eventjes drinken. Ja, hij komt even naar huis zitten. Ja, maar nou nog meer. Eerst. Ik ben eerst. Uniek komt altijd bij me channel een keer staan, hè? Ja. Hoi, uniek. Uniek zegt net hoi. Bellen en bellen ik filmen. Ja. Wat is dat nou? Ja. Maar bellen verstopt zich. Oh, ik denk dat ik een stappertje wil. Ja. Ja. Ik wil uniek aaien. Dankjewel, hoor je. Nee, moesten we even optillen? Ja. En ik vind het best wel lekker. Ja. Ja. Tja. Hé, Blomke. Hé. Is dat lieverd, hè? Hé. Ja. Oeh. Oeh. Hé, Blomke. Hé, Blomke. Ah, dat is echt Scotsje. Hé, dit is een Scotsje. Korallen en bellen. Hey bellen. Hallo. Hey. Hey korallen. Hey. Hallo. Voorzichtig. Hey, voorzichtig. Oh. Hey, ja. Hey. Korallen. Oh. Hey. Goed zo. Oh. Goed zo. Hey. Bellen. Bellen.
Hey, Unique. Hey, Sally. Good morning. Coralla. Oh, en Bella. Hey, Bella. Hey. Bella. Bella Alexia. Hey, Coralla. So. And there is the queen. Unique. She's having breakfast. Hey! Blomke. Hey. Hallo. Goedemorgen. Oh. Hey, Sally. Hey, Sally. She says to Sully, "Don't come near Bella. She's mine." Now, Unique has to go.
Glendy, Mario. Kom maar, hey Glendy. Peach, Spidey, Rijzy. Kom maar. Daisy. Hallo. Kom. Doe. Puck. Kom. Shiny. Skittle. He's dead all. Hey Shiny.